Hallo kijkers van Shine Sprites, welkom bij een gloednieuwe aflevering van Eredivisie Voorspellen. In deze aflevering gaan we kijken wat er is gebeurd in de Europa League. Niet zo hele goede dingen. En natuurlijk in speelronde 23 van de Eredivisie. Zowel PSV als Ajax zijn uitgeschakeld. PSV won wel met 2-0 van Sevilla, was nog best wel spannend ook. Union Berlin, Ajax werd 3-1, die zijn gewoon helemaal afgedroogd. In speelronde 23 won FC Utrecht met 0-3 van Sparta, mede door een geweldige scheidsrechter. FC Groningen, Excelsior werd 3-0, Heerenveen, RKC werd 1-4, AZ won met 2-1 van Cambuur, NEC won met 3-0 van Volendam, Feyenoord wist met 2-4 te winnen van Fortuna, FC Emmen Go Ahead Eagles was de enige gelijkspel dit weekend, dat werd 2-2. Vitesse tegen Ajax werd 1-2 en PSV FC Twente, de soort van topper, werd 3-1. Dan gaan we kijken naar de ranglijst. Feyenoord staat natuurlijk nog steeds bovenaan met 52 punten. Dan komt Ajax met 49 punten. AZ staat derde met 47 punten. Dan komt PSV met 46 punten. FC Twente staat vijfde met 40 punten. Sparta en Utrecht hebben 37 punten. RKC staat achtste met 32 punten. Dan komt NEC en Heerenveen met 30 punten. Go Ahead Eagles en Fortuna hebben 26 punten. Vitesse staat dertiende met 23 punten. Volendam en Excelsior hebben 20 punten. FC Emmen op de 16e plaats met 18 punten. FC Groningen staat 17e met 17 punten en Cambuur staat onderaan met 13 punten. Dan gaan we naar de voorspellers top 8. Ik sta nog steeds bovenaan met 197 punten. Colino en Lars hebben 180 punten. Stan staat vierde met 179 punten. Games, Joey en Jurgen hebben 177 punten. En Thomas staat achtste met 174 punten. Colino was weekwinnaar. Dat was de enige die double digits had. Die had 10 punten gehaald volgens mij. En er is een nieuwe voorspeller erbij gekomen. Ik moet heel even, volgens mij was het Tobias dat je heet. Ik weet het niet zeker. Superleuk dat je meedoet. De volledige stand is te vinden in de beschrijving. Dus daar kan je ook jouw eigen naam vinden in de hele stand. En zo, je kan altijd in beeld komen op het moment dat je weekwinnaar wordt. Dus blijf lekker meedoen. En misschien dat je vanaf volgend seizoen wel mee kan draaien in de top 8. Dan gaan we wedstrijden voorspellen voor de Toto KNVB-beker. We hebben namelijk FC Utrecht tegen Spakenburg, De Graafschap tegen Ajax, Heerenveen tegen Feyenoord en PSV tegen ADO Den Haag. En voor speelnummer 24 van de Eredivisie moet FC Utrecht tegen Fortuna, FC Volendam tegen FC Emmen, Feyenoord ontvangt in de Kuip FC Groningen, FC Twente moet tegen Heerenveen, Excelsior thuis tegen Sparta, de Rotterdamse derby, RKC tegen PSV in de Brabantse derby, Vitesse ontvangt in het Gelderdoom AZ, Ajax moet thuis in de Arena tegen NEC en Cambuur ontvangt Go Ahead Eagles. Ik wil jullie bedanken voor het kijken van deze aflevering van de Eredivisie Voorspellen. Ik zie jullie heel graag volgende week weer bij een nieuwe aflevering. Adios, amigos.